RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Daarom is dit bloemetje voor jou. En een prachtig mooi blomke. Dat hebben we dit keer ek voor Joke Visser, toch? Oh. Ja, Ja. ja dat kent toch? Ja. Joke, even voor u. Waar komst toe wij? Dokkum. Uit Dokkum. Dokkum. En toen bist je kwam in de taxi, hè? Taxi, ja. Ja. Word je uit je lopen, hè? Dat is weer, ja, gelijk. Ja, gelijk. Maar jou had toch van... ik bel je een keer op een mandje jong, bel ik naar de studio toe. Ja, klopt. En daar zit een wij net, Nee. maar daar zit wel een teertje. Teertske. Oh. Ja. Ja. En die had een heel verhaal voor u opschreven. Dat had ze al in de zoei doen. En toen zei ze van, nou, misschien is het leuk of we een keer contact opnemen met Joke. En dat doen we dan ook. Ja. Want waar gaat dat bloemetje nou naartoe? Nou, broer in dat wouden. Naar je broer in Den Woude. En Ja. waarom moet jouw broer nou dat prachtige mooie bosje bloemen krijgen? Nou, omdat er veel voor me doet. En wel logeren mag wel eens. Ja? Ja. En wat doet hij dan allemaal voor jou? Nou, financiële spul, rekeningen en zo. Belangrijk. Alles Ja. betalen en Ja, belangrijke dingen, geldzaken. Ja. hoort er allemaal bij, hè? Ja. Ja. En iemand die nu op locatie is, dat is onze eigen verrassings... bloemetjesman. Onze eigen Gaston. Onze eigen Gaston, inderdaad. En dat is Gaatse Bosma. Gaatse, hoi. Oh. Goed! Ja. Nou, dat Is hij weer? nou, daar zul je hem hebben. Ja. Ja, Nou, nou, Gaatse- wat meer hier dan Gaston. Ja. Gewoon. Maar Gaatse, doe haast het jet. Ja. Een prachtig mooi blomke. Voor iemand die dit een hele prutte van Joke doet. Toch? Ja, ja. Ja, Ja, zeker. tuurlijk. Ja, En, dacht ik. We hadden eens even een hoorn, Joke en ik hadden samen even een hoorn. En ik had het bosje brom inderdaad even chillen. Ja. En dan hadden we, ja, eindelijk, kun je gewoon nog een keer vertellen wat in het bosje ziet? Oh. Want Joke had wat meer verstand van het brom wat wie dat had. Nou, Ja. Want net- Ja. Maar bij Rob Verlinden nog niet, hoor. Nee. Ja, heel goed. Nee. Nou, we zien de zwarte hoes noemen 76. En we Oh. gaan nou, Ja. we zullen eens even een beetje naar binnen zien. Er zijn twee mooie bomen. Ja, ik zou net, Ja. nee, ik zou ze net in zitten. Het is een Golf, een beetje rechtachtige Ja. Had er een golf? autootje. Ja. Had er een golf? Ja. Ja, dan ben we Achtergolf. goed. Dan ben we goed. Ja. Zullen we even zien. Nou, ik ben, ik zal even moet zeggen dat nou België is. Ja. Ik zal eens even een bellen. Daar komt hij. Ja. Ja, ja. Ja, de hond. Dat hield wel even zin, dat mocht niet ook, hè, die hoen. Ja, die hond, ja. Ja, de hoorn werd altijd achterop. Ja. Een heel goede dag. Mijn dat het goed is. Ja, dat klopt. Ja, goeie. Nou, wie ben je namens RTV NOF Zinderradio. Hallo. Maar ja, wij gaan er allemaal erbij. En mijn heel mooi bosje blom. Want Jo verzin je een bosje blom. Is dat zo? Dat het goed is, dat alles zo. Want Jo helpen je heel goed altijd. Dus die altijd van kleren. Die brengen Jo hen weg. En dan doe je ook een soort zaken. Dan regel je Jo van ha. Ja. Hij al enig idee wat ik wijzen kan. Dat maakt mijn zuster werden. Klopt, dat is jouw zuster Joke. Ja, dat klopt. En Joke die zit nu op dit moment bij RTV NOF in de Westreen in de studio. Die had de taxi genomen. Ja, Van u ja. daar komen wij naar de Westreen toe. En speciaal om dat bij jou te wijzen en om jou via mij dit bosje bom te handelen. Nou, Van dat is, Jilde daar uit de Westreen. Dat is super. Ja, nee, man. Ja, heel mooi bosje bom. Wat zei je nou? Dat is net nodig geweest. De wie net nodig. Nee, Joke zit nog in de studio. Wil je nog wat zien Joke zeggen? Zo, ook hartstikke bedankt. Ik heb wel heel veel dingen vertocht. En dan zou ik eerst even bellen met de buurman. Juist. Die heeft meer voorbereid, maar ik wist net wat het is. Nee. Maar Mijn dit smoeske heb ik net verwacht. Mijn smoeske thuis Mijn houden. smoesje tussenhouden. Maar ik weet wat smoeske wie? Een verrassing. Een verrassing. Ja, verrassing. Ik moest dat dus weten. En wat gaat het er omheen op toch? Nou, ik heb van alles bedacht, maar dit heb ik net bedacht. Nee. Nou, dat is goed, dat Ja. is leuk. Oh nee. Ja. Nou, heel leuk. Nou, ik vind het geweldig. Hartstikke mooi. RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio.